Vanavond vertel ik het verhaal van de straat waar ik ben geboren. Hier op de hoek woonde mijn allerbeste vriendje. Buiten zijn ze gekker dan hier. Hè? Ze slaan elkaar in de hersens in. S'avonds laat, als ze gedronken hebben. En, ja, en dan loop ik er natuurlijk naartoe. En dan zeg ik, jongens, doe dat nou niet. Hoor. Houd het een beetje gezellig, weet je wel. Make love, no war en zo. Maar ja, dan slaan ze mij in elkaar. Aan de andere kant van de straat woonde opa Lau. Vroeger was het niet beta, vroeger was het niet moja. Wel, nee. Geloof mij nou, vandaag wordt ooit de goede oude dag. Al zou je het vandaag niet zeggen. In de hoek, bij de muur, woonde een nogal mysterieus type. Jet Slootweg. En ze verhuurde bootjes. Regelmatig ging het raam open en hoorde hij door de straat. Bootjes! Bootjes te huur! Niet duur, maar geloof het of niet. Er zit water achter deze muur. Kom op, we gaan gewoon dansen. Zolang we in beweging blijven is het goed, liefje. Zolang we in beweging blijven is het goed. Wat is er mooi, hè? Ze vindt je allemaal mooi, lieverd. En hij is de enige die er nog woont. Ja, en ik ga ook niet pleiten. Ze moeten me met gestrekte oorletten de straat uitdragen. En niemand weet meer waar hij vandaan komt. En dus weet ook niemand meer waar hij naartoe gaat. Het is mijn schuld, zei ze. Het is mijn schuld. En ik zei, nee, lieve schat. Het is niet jouw schuld. Dat is de natuur. Daar moet je geen hek omheen zetten. Mijn verhaal over de straat waar ik ben geboren.